Stadskunstenaar van Ljouwert, Jamila Faber, loekt de provincie in op zoek naar bijzondere verhalen. Momenteel ben ik bezig met het reizende album. Als iemand mij een mooi verhaal heeft verteld, gebruik ik dat verhaal om een liedje te schrijven. En die liedjes, dat wordt dan een album. We zijn nu in Jellem bij Jonker Sikke en ik ga zo meteen met Allard praten. Dat is de eigenaar van het eetcafé/kroeg. En ik ben benieuwd wat voor sterke verhalen hij heeft. Ik ga vooral heel erg kijken wat die verhalen voor sfeer hebben en hoe ik dat het beste kan omzetten naar muziek. Dus ik laat me eigenlijk zelf ook verrassen door wat er gaat komen. Dat ging dan gewoon op zaterdagavond na het diner, gewoon gezellig uitje met elkaar kaarten. En toen was er een meneer, die heette Maarten, maar dat werd gewoon, dat is half jaren 90, wist ik achteraf niet. Maar die had een haspijpje, die rookte die gewoon ook tijdens de kaart en zo. Nou, Allard van het eetcafé daar, die had het over de hiërarchie aan de bar en hoe iedereen met elkaar omgaat. En het grote bek met een klein hartje gewoon opscheppen, maar uiteindelijk zijn ze toch wel weer lief voor elkaar. En dus daar ben ik nu mee bezig, want ik dacht, daar kan ik wel wat mee. Ik vind het wel, dit onderwerp vind ik wel zich goed lenen voor een pianoliedje. Dus, als het avondeten op is en de afwas is gedaan, Zoek op internet voor de wijdwijdige reportage. is het de hoogste tijd om even naar de kroeg te gaan.